Ja, we zijn vandaag hier om opnames te maken voor onze wekelijkse EcoStory, die elke maandag online komt. Eigenlijk krijgt iedereen vandaag uitgebreid het woord om echt wat meer over zichzelf te vertellen en wat meer over zijn achtergrond te vertellen. En zo proberen we echt een kijkje in de keuken te geven van hoe wij ons aan het voorbereiden zijn op de schaatswedstrijden deze winter. Het is wel leuk om echt even uitgebreide tijd te nemen voor iedereen. Zodat je echt even wat meer kan vertellen over jezelf en waarom je schaatst en wat je achtergrond is. We brengen natuurlijk elke week iets uit, maar dat zit soms ook een beetje op de actualiteit. Maar het is soms ook wel leuk om juist wat meer te weten te komen van onze sporters. Het is eigenlijk een belangrijk onderdeel van onze strategie dat wij echt een kijkje in de keuken willen geven van Team Eco. Al onze sporters die weten dat ook. We hebben eigenlijk bijna elke training hebben we wel contentmakers rondom de training. En zo proberen we echt de emotie van sport te laten zien. Sport is natuurlijk vooral heel gaaf omdat er heel veel emotie aan hangt. De hoogtepunten, de teleurstellingen, alles wat daarbij hoort in de weg ernaartoe. Ja, dat willen we echt graag laten zien. En zo'n dag als vandaag, dan hebben we echt uitgebreide tijd om het uitgebreide verhaal te vertellen van alle sporters. En op die manier de emotie van sport echt naar voren te laten komen. Ja, we worden veel gefilmd. Maar het is niet vervelend. Het leidt niet af. En ik heb er geen moeite mee om daar even wat tijd voor vrij te maken. En ja, zoals Martin al eerder aangaf, dat is ook waar een van de punten waar Team Eco voor staat. Dat we iets meer inzicht willen geven in het sportbestaan. Dus, en ik denk dat dat goed is. Dus daar werk ik ook wel graag aan mee. En als je het dan over social media hebt en over content. Ja, dat is eigenlijk ons doel. Dat we de komende jaren echt toonaangevend gaan zijn op het gebied van content. En als je dat wil zijn, dan als dat je ambitie is. Dan vind ik dat je daar ook tijd, geld en moeite in moet stoppen. En vandaag is zo'n dag waarin we daar echt uitgebreide tijd voor nemen. En het leuke is dat al onze sporters dat ook begrijpen en daar ook goed aan meewerken.